كيف تتحدث في الزمن الماضي mensen in het café? Hoi Mark, hoe was je weekend? Hoi Anna, het was geweldig. Ik ging naar Amsterdam met mijn vrienden. Oh echt? Wat hebben jullie daar gedaan? Wij hebben het Rijksmuseum bezocht en wij wandelden langs de grachten. Klinkt leuk. Hoe was het weer? Het was zonnig, maar 's avonds werd het een beetje koud. Hebben jullie ook iets lekkers gegeten? Ja, wij aten pannenkoeken in een klein restaurantje. Het was heerlijk. Leuk om te horen. Ik bleef gewoon thuis dit weekend en ik keek naar een film.